Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten met ton. Het zonnetje hoog aan de hemel. We hebben nog bijna vakantie. De meeste lui gaan op vakantie. Maar ik niet. Ik ga een dag werken en misschien nog een hoop mensen met me met. Kom even met, dan gaan we eens even kijken wat je allemaal gaat doen. Ja, maar ik ben een sportieve mens. Andere mensen gaan op vakantie. Ik heb net in mijn aankondiging al gezegd. Veel werk je gewoon door. Het is tijd voor een half gaat dat doen. Ja, natuurlijk. Laten we eens zien wie een klein buimpje groot wordt. Kijk. Ja. Ja, ze kunnen ook zien zo klein, maar ik was vroeger ook zo'n man. Kijk eens wat een kerel die nu staat. Ja. Zo goed geknipt en gesneden en aangebonden was het dan. Ja. Ja, we hebben het hier langzaam gedaan met de flessen hier. Maar dat gebeurt hier ook. We gaan eens heel even kijken. Ja, en Henry zal licht ook een uitleg geven. Ik ga even met je met. Dat is fijn. Ja? Ja, is goed. Dankjewel, zit de vlei maar klaar, ik kom zo. Ja, Henry, eindelijk gevonden. Ja. Alle mensen zijn ze klaar aan maken voor de vakantie, maar hier gebeurt geen anders. Nee, ja, eigenlijk het werk dat ik reis heb ik nooit gedaan. Hè. Dus ook in de zomer hebben ze natuurlijk in het voorjaar toe werden de bomen eigenlijk allemaal de grote sneeuw kregen ze dan. Hè. En ja, in het voorjaar hebben we ook dan een 7.000 nu boomjes gepaaid, zeg maar. En ja, daar gaan we nu stekken bij zetten aan benje, dat ze altijd mooie rechte stammen krijgt. En dan hebben ze de zomer sneeuw eigenlijk om een beetje de kroon een mooi model te geven dat er op het najaar klaar is. En door de zomer dus de toppen in benje en de stammen altijd een beetje nalopen, scheutjes wat op de stam komen afknippen. Al met al een beetje kijken dat het allemaal klaar is van november als ze goed gedaan waren. En ik moet ook zeggen, heel veel mensen komen nu in de zomer kijken. Want nu, ja, dus u zit de boom, die staan nu eigenlijk op zijn mooie strop. Die zijn eigenlijk allemaal een beetje klaar qua kroon. En nu kunnen ze zich altijd een mooi idee maken van ja, wie groot wordt de boom, wie ziet er in de zomer uit, wat voor blad heeft er. Sommige bomen die beginnen nog te bloeien, dus hier die hibiscussen zijn hoe schoon en bloeien. We zien ze met die blauwe en die witte bloemen. En albizia begint nu dadelijk te bloeien, dus ja, het is eigenlijk altijd goed te zien. Kijk, en hier zuurzoog deze hebben we nu pas gesnoeid hier, om de boom een mooie verdeling van takken te geven. Al het sneeuwhout wat op de grond valt, dat doe ik met een haakje bijeen. En dan gaat dan een shredder overheen eigenlijk, dat houdt het allemaal in één. Ja, dan wordt het ook weer terug in de grond verwerkt. Ja, en zo is het toch weer terug. Dat het ook weer in de grond blijft. Ja, maar dat is een vrij goeie tip, dat zal ik dus ook kunnen doen. In principe is het niet slecht om op het najaar, de meeste mensen willen het vrij steriel hebben en dan al het blaad verwijderen. En als je een klein voortuintje hebt, is het inderdaad ook netter. Als je een grotere tuin hebt, is het zeker niet slecht om het blaad in de border te laten liggen. Ja, dat voor een groot gedeelte verrot je het ook alweer het blaad, maar het geeft ook direct een beetje een beschermlaag voor bepaalde plantjes die misschien gaat wintergevoelig zijn en soms ook kunnen bevrezen. En als bepaalde gevoelige plantjes, als zo gewoon een bussel bladen overheen, die komen altijd heel goed de winter door. Maar dat geldt dan ook alleen voor de gevoelige plantjes. Het gros dat kan het ook hebben als of dat blad erop ligt of niet eigenlijk. Ja, hier heb je eigenlijk hibiscus dan. Dat is een soort wat de meeste mensen kennen als stroek en we hebben meer als soelvorm gekweekt. Het mooie van de boom is, dat knipt ze ieder jaar gans terug op de stam in het voorjaar. Dan maakt ieder jaar deze schuitjes en dat bloeit ieder jaar op deze schuitjes. Dus dat is eigenlijk een hele mooie, strakke zuilvorm die ook nog eens vol in de bloem zit. En dat bloeit heel lang door, want dus hij zit nu al vol in de bloem, maar hij zit ook nog knopvol in de knoppen eigenlijk. Dus hij is echt nog ongeveer 2 maandjes dat zo'n ding bloeit. 2,5 maanden dat die bloeien. Dus dat is wel mooi om dat in de tuin te bestaan. En zeker om deze tijd. Hè. De meeste bomen of struik die bloeien allemaal in het voorjaar. En er zijn er weinig die in de nazomer bloeien eigenlijk. En dit is echt zo'n ding wat ja, toch dan de bloeipracht in de zomer terugbrengt. Nou Henry, ze zijn volop aan de gang. Wat zit je eigenlijk aan doen?
Hier zien we eigenlijk, dit is een jong stuk, dat hebben we allemaal in het voorjaar gepoot, de boomjes. Weer kregen ze eigenlijk zo, werden ze gekweekt tot jong boomje. Dus dan zit er een oud stekgebied. Maar we willen natuurlijk dat de boom groter wordt, dus deze stek is te kort, dus deze stek gaat er vanaf. En dan wordt er opnieuw aan deze stek gebonden en dan gewoon weer verder met het doorkweken van de kroon, de stam en dan bepaalt ze ook zelf wie hoog dus hem opsnijden. En hier staan ze dus nu nog los. Hiervoor is Kees net bezig met de stekken die gezet zijn om die aan te binden aan de boom. Dit nemen we weer spullen, die we dan altijd in het vuur poten. En dat zit allemaal zo'n beetje tussen die 1,70, 1,80 tot 2,5, 3 meter eigenlijk. Die hebben eerst korte gestangen in riekjes. Dan werden ze allemaal uitgedaan en dan werden ze ruim gepoot. Dus nu staan de rieën hier op 1,80 breed. En de plantjes zelf staan op ongeveer 1,5 meter breed. Dus we hebben nu alle ruimte om te groeien. Om een mooie kroon en een mooie boom te werden. Ja, zo moeten ze hem eigenlijk toe ook neerzetten, denk ik. Ja, afhankelijk van wat voor boom dat ze hebt. Je hebt zuilvormen die ze korbjeen kunt zetten. En ja, een grote boom en een grote kroon, dat er natuurlijk ook wat meer plaats nodig heeft. Ja, en hiervoor is dan eigenlijk dat machine bezig om nu die nu stekken en erbij te zetten. Hier zie je nu wie de stakken gezet werden. Dus dat is eigenlijk een ijzeren pin wat vlak neben de boom omlicht gaat. Als je goed zuigt aan de onderkant van de boom, of van de ijzeren stang, dan wordt een helle waterstraal omlicht gespoten eigenlijk. Dus het water wordt eigenlijk samen met de ijzeren pin omlicht gestoken en daardoor heb je een beetje modderachtig en een vochtige wand, waardoor het gaat ook niet instort naar het plaatsen van de stek. En om de stek een beetje in de modder te zitten, zuigt hij zich ook direct vast en sluit er een stuk steviger als dat er gewoon druk geboord wordt, zeg maar. En normaal op deze manier werden ongeveer tussen de 4.000 en 5.000 stekken per dag gezet. Per dag? Per dag, ja. Dus Kees is een medewerker van ons. En Kees is nu de boom aan het binden, dus het is een mooi recht langs de stek gebonden werden. We doen met 2 manieren met binden eigenlijk. Dus ene keer met deze soort van plastic. Het voordeel van deze plastic is dat als de boom gaat groeien, die groeit met. Dat moet je eigenlijk hebben, dat moet niet gewoon insnoeren eigenlijk. Zo gauw we een dikker boom binden doen we hier met van de katoenen bandje. En je hebt een grotere druk eigenlijk, wat ze op de stam kunt zetten. Je kunt ze ook het helm met aantrekken. En dat is met name voor je dikker stammen eigenlijk. En ja, dat katoen, dat is 2, 3 jaar erom zit, dus het rot en dan springt het ook vanzelf los. Het hoeft niet meer te groeien wie die beenbuis eigenlijk met groeit. Ja, want de eerste jaren groeit er toch het helft, neem ik aan, of niet? Dat is toch het eerste jaar als ze gepoot is, dan zit er eigenlijk stil. Dan duidt de boom eigenlijk heel weinig. Dan is het vooral het aanwortelen. En het tweede jaar, dan heb ze echt, afhankelijk van het soort, tussen 40, 50 tot ongeveer 1,5 meter groei. Ja, ik heb het gezien, Henry, en ik had het me niet kunnen voorstellen, maar de boom groeit dus niet vanzelf. We moeten er toch een beetje werk voor doen, zeker. Kees, ga je even aan de gang, hè, jong? Ga je even aan de gang, hè? Ja, Henry, ik zie hier is het al gebeurd allemaal. En het ziet er geweldig uit. Ja, dit is een perceel wat nu zeg maar vorig jaar eerder gepooid is. Je zag direct dat de boom gaat meer gegroeid zijn eigenlijk. Het zit al direct tegen de 3 meter. Het zijn toevallig berken, het is nu een roodbladige berk. En dit is een papierberg, dat krijg je eigenlijk van zo'n ganse witte stammen eigenlijk. Je ziet ook wie er fijn aangebonden is langs de stek. Ja, en eigenlijk dit is ook het uitgangsmateriaal om dadelijk een mooie rechte boom. En nu doen we hem nog ongeveer 3, 4 jaar snoeien ieder jaar. En dan is zo'n boom normaal leverbaar vanaf 5, 6, 7 jaar tot 15, 20 jaar. Dan, zolang blijven ze hier op een kukkerie staan. Nou, dus als deze boom moet, beste kijkers, dan ben ik achter 7 jaar aan de beurt. Dan kan ik met mij toe erin zitten. Ik zal zeggen, Henry, doe het voor 7 jaar, nee, doe het de volgende keer, zal ik zeggen. En je weet het, wil zich het weten van planten, Limburgplant. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.